Listloeker Jan Waterlander van 50PLUS wil mij eens aanpraten bij verzorgingshuis Vegelingstaat op een Jouwer. Een goed voorbeeld van hoe het oud en jong bij elkaar wennet. Dit is een hof. En in de meest letterlijke zin, waar de mierskip zoals die is en zoals die volgens ons wezen goed functioneren kan. Wij willen heel graag gezichtsbepalende gebouwen die willen we horen, ik in het dorpen. En op het moment dat je zorgt dat de functie verhoort, dan kan je heel mooi de functie van het gebouw verhoren. En je zorgt hier dat er een heel mooi verzorgingshuis achterkomen is, waar je eigenlijk allerhande zaken van ons programma weer opvinden. Likos het deskundige personeel, de opleidingen. Je zorgt dat in hof 2 integratieplak vindt van ouderen en jongeren. De oren nijkommer voor deze verkiezings is de PVV. Listloeker Max Adema treffen we op het Zethuis in Snits. De fusie van de 4 gemeentes in deze Zuidwesthoeken moet na de evaluatie in 2013 goed bepraat worden. Wij willen luisteren naar de burger. Wij willen luisteren naar Sitsen en Maaike. En dat die in een referendum bij hele grote meerderheid uitspreken van dit hier zou net matten. Ja, dan zou het best wel eens kennen dat we het weer ontvlechten moeten. Maar dan kun je het dan niet meer keren. Nee, maar goed, we hebben het 2013 en dan komt er een evaluatie. Die is natuurlijk net voor niks. Maar je kunt die herindeling net meer weer omdraaien. Nou, deze herindeling is maar de vraag of we dat weer omdraaien kennen. Maar we kennen in ieder geval sorry dat bij de volgende keer, als er weer eens een gemeentelijke herindeling komt. En ja, dat soort beloeden jaren we toch iedere keer toch wel achter de schermen jaren we dat. Nou, dan denk ik dat het heel verstandig is dat we dezelfde fout net weer maken moeten. En dat we dan wel luisteren naar Sitsen en Maaike. 50PLUS wil ik meer sissenskip voor de dwarpen. En vergees iepen bij 4 boetende spitshoorden voor oudere mensen. Nou ben ik 30PLUS, zeg maar zeggen. Kan ik dan wel op jouw partij stemmen? Of, Wij gaan zijn dat wat goed is voor de ouderen is ook goed voor de jongeren. Het betekent alleen nog dat wij toch een bril van de ouderen naar de samenleving zoeken. En als je daarin keuze maakt, dan ben die keuze natuurlijk net alleen goed voor de ouderen, dan ben die keuze ook goed voor de jongeren. Orenpunten van de PVV. Ze willen graag meer politie. En de bureaus op het platteland moeten weer iepen. Squalzwem moet verplicht worden op basis kwam. De PVV zet de politieke discussie op scherp. In Friesland is altijd grote solidariteit, maar meestal niet het ene oor svieren. En er is een groep die achter het anti-islam gedachtegoed van de PVV zit. De oorkant is dat mensen denken van ja, je zwaar hier voor een stukje verhudding in uw samenleving. Nou, ik weet niet dat het verhudding is. Het is in ieder geval een stuk duidelijker.